En dan even in de chill-modus. Heerlijk. Goedemorgen, het is dinsdag en ik ben al wakker, het is best vroeg. Zij ligt nog lekker te slapen, die ga ik zo ook wakker maken. Begin de dag even met een banaantje. Voel me ook weer beter dan gisteren, dus daar ben ik ook blij om. En zeker beter dan eergisteren. Ik heb ook net wat op mijn telefoon gezet. Ik heb net de Samsung Health app geïnstalleerd met een stappenteller. Nou, deze ochtend zit ik al aan 115 stappen. Ik heb 10.000 als doel ingesteld per dag. Hier kan je dus alles op invullen. Wat je eet, hoe je slaapt en noem maar op. Sommige dingen moest ik schatten, want ik heb geen idee hoeveel ik nu weeg. Dus ik ben benieuwd. Ik ga deze eerste aankomende dagen ga ik hem uittesten. Het is nu nog vakantie. En dan vanaf maandag wil ik gaan kijken of ik echt 10.000 stappen per dag haal. En of ik aan mijn calorieën een beetje blijf en noem maar op. Dus let's see. Kijken of ik een beetje gezond kan leven. Enige nadeel vind ik wel. Ik heb geen horloge die stappen telt. Dus als ik echt wil kijken hoeveel stappen. Ja, dan zal ik hem dus heel de tijd op mijn lichaam moeten dragen. Dat is wel weer lastig ook met opladen. Dus ik zit nu hier om hem op te laden terwijl ik zit en mijn banaantje even ga eten. Oh, Sarah is wakker. Die komt naar beneden. Ik hoorde opeens lopen. Goedemorgen, schat. Goedemorgen. Heb jij lekker geslapen? Ja. Ja, wat fijn. En jij? Ik heb ook lekker geslapen. Maar ik heb wel ergens heel erg last. Oh, jeetje, mineetje. Aan mijn teen. Aan je teen. Hoe heb je dat nou weer gedaan? Goedemorgen. Heel lang. Ik zeg graag. Net wakker. Ik vind jou het zo schattig dat je net wakker bent. Goedemorgen, mop. Nou, ik ga Mark komt nu ook zo. Ja, het wordt wel lang, hè? Maar mama? Ja? Ik heb een elastiekje met die schelp die ik toen oma Vivia met mij naar restaurant was gegaan, heb ik die schelp aan een elastiekje vastgemaakt en dan ook een keer als ik naar oma Vilja ga, kan ik die indoen. Oh, dat is wel een heel leuk idee. Ja. Zal ik zo even een ontbijtje voor je gaan maken? Ja. Ja. Als het wel lekker is. Ja, tuurlijk maak ik een lekker ontbijtje voor je. Ontbijtje voor Sarah. We beginnen met een yoghurt. Het ziet er echt vies uit op scherm. Het pak wordt een beetje leeg. En dan muesli. En alsjeblieft, mop. Ja. Ben aangekleed. Ik heb mijn badpak aan, die witte van H&M. Die ik pas gekocht heb. Dan deze jurk van Warehouse. En ik doe mijn witte doen sandalen erbij aan. Dan gaan we zo eerst nog even snel een boodschap doen. Gisteren had ik allemaal lege schappen in de winkel. En we gaan vandaag nog even barbecuen. Dus ik moet gewoon terug. En daarna gaan we even lekker naar een strandje. Even genieten van het lekkere weer. Morgen wordt het sowieso minder. En daarna wordt het helemaal een stuk koeler. En dan gaat Sarah trouwens ook logeren. Dus dit is waarschijnlijk de laatste dag deze vakantie dat we dit kunnen doen. Ik heb trouwens echt alleen mascara opgedaan, verder helemaal niks. Ik denk dat kan mijn huid lekker in de zon. Slechte plekken uitdrogen en even een kleurtje opdoen. Sarah is heel lief aan het helpen, want ik heb gezegd eerst het huis aan kant, dan gaan we de deur uit. Dus die is de bank, je had er een troep van gemaakt aan het opruimen. Wauw, wat doe je dat netjes al. Heel slim, goed gedaan. Ja. Je hebt echt een leuk jurkje. Ja. En ik heb dit aan. Mooi. Ga je zo zwemmen? Ja, lekker. Oh, is lekker. Die mag jij doen, natuurlijk. Ja, ik heb het. Ja, ik heb het.
mij? Ja. Wat is de beste schoonmaak? Ja. Dat is de beste zeker? Ja. Binnen alsjeblieft. Okay. Nou, je weet wat je moet doen, Sarah. Zo. We zijn er en ik dacht dat het echt mega druk zou zijn, maar echt die parkeerplaats is bijna uitgestorven. Dus ik denk dat we heel veel geluk hebben. Kom, we lopen daarheen, schat. Daar is ook bij het zand in de buurt. Dus ik denk dat we alle ruimte hebben. Ja, het ziet er heerlijk rustig uit. Terwijl het toch later zijn dan wat ik hoopte. En dan even in de chill modus, heerlijk. Nee, daar bij die, richting het andere tafeltje, mop. Kom maar, daarheen. So far so good. Dit is mijn ochtend. Toch al 2215 stappen. Ze is lekker aan het spelen. Ja, ze heeft door dat ik te film. Dus ze heeft nu gekke gezichtjes te trekken. Ik lees lekker mijn boek. En als ik opkijk, kan ik het precies mooi zien. Thuis lekker gedoucht. Nou, echt, mijn make-up zit mee voor een meter. Ik had alleen maar schuil. Ik heb mijn nagels gelijk ook opnieuw gelakt. Die zijn iets beter gelukt dan de vorige keer. En ik vind de witte kleur nog steeds helemaal leuk. Mijn haar net was zelfs aan het drogen. En ik heb even dit jurkje van Bas Kosten aan. Lekker blote voetjes, hartstikke warm. En ik ga een barbecue voorbereiden. Want Bas, Nies en Lola komen zo hier barbecuen. Zo leuk! En ik wil jullie ook nog iets laten zien. Dit. Sir. Yum, yum, eten. Ja, en hier nog een lekkere salade in. Die hapkool, ik moet nog een aanslag op de kraan. Nee, ik moet een kopstuk. Nee, maar die niet voor een foto. Hier kan ik hem op aansluiten. Gaan we lachen? Ja, kan ik hem op losse slag. Dan kan ik hem net op de kraan aansluiten. Maar nu dan op een foto, hè.
Iedereen is weer naar huis en ik zit nog even buiten. Het is zo lekker buiten nu. Het is totaal niet heet, maar nog wel heel erg warm. En ik zat trouwens te kijken op mijn stapteller en ik heb hem ook echt veel niet omgehad. Maar toch aardig wat stappen gedaan. En dat terwijl we ook nog hebben liggen zonnen en niet hebben gelopen. Dan zou ik toch 3,5 kilometer wat dat betreft hebben gelopen. Dus dat is mooi. Zo, ik baal echt. Want ik weet niet of je het kan zien. Maar dan is het eindelijk lekker weer. Helemaal uitslag in mijn nek. En echt, het brandt en het doet zo'n pijn. Dus ik ben het nu constant aan het smeren met zinkzalf. Billetjescreme. Ik zie opeens mijn kat gaan. Kijk, we hebben weer eens een klein vriendje in huis. Pat. Ik ga even kijken of ik hem vriendelijk naar buiten mimo. Ga jij eens weg? Hé, kleine vriend. Ja, ga maar die kant op. Dat is goed. Altijd diertjes in huis, echt. Ja, dat is richting de deur. Nee, jij gaat weg, want we gaan hem niet pakken. Dat vind ik heel zielig. Nee, ga maar. Ga met de andere kant op, ja? Nee. Heel goed. Heel goed. Ja, gelukt. Deze kleine poes, die probeert nu heel de tijd achter de pad aan te gaan. Mimiel. Die doen. Elke keer zit ze voor de hoorder en probeert ze naar buiten te komen. Want ze wil de pad gewoon pakken. En dat mag jij niet van mij. Nee. Jammer, hè? Ik ben mijn camera's vuil. Dus je bent gelijk gevlucht. Ik ben verder klaar mee. Ik ga lekker naar mijn bedje toe. Dus bedankt voor het kijken. Ik hoop dat het een beetje een leuke vlog was. En dan zie ik jullie morgen.